beste meisken, zitten Jim al klaar. Hier komen wij weer on. Ziek je nou maar, plak, er komt nog meer, want er is Neel. En dat is Paul. Wat wij alle jaar belipjes juggen Jim in het kwartier. Waar kennen we de prijs op helje is dat ik te vier. Sa humor en spanning, die komen eraan. In Dogget. Voor Frieske Pjeln. Welkom, dames en heren, hier in het publiek en mensen thuis. Welkom bij de tweede dag van Dogget van Frieske Pjeln. Frieske Pjeln is nog 4 dagen lang komische en hilarische televisie. En om de spanning er flink in te houden, hebben wij een variatie aan gasten, muziek en hilarische speeltjes. En je mag natuurlijk ik naar je tweede deel van onze spannende vervolgserie Rabarbers zien. Ja, en gisteren hebben wij Jim een verzoek gedaan om te reageren op het gastenboek op www.frieskepjeln.nl en op Twitter, #Diendwarp12. Nou zit ben we erop attendeerd, er zit een dakje op de U, dat moet een streepje wijzen. Ik had maken, import, dan krijg je dat. Dus excuses daarvoor. Maar er zijn wel leuke reacties komen. Neel, doe hast in wie de hand dat het goed is? Ja, Menno, Evelien en Luc. Die zeggen zulke uitzendingen waar je zelf de grens naar Groningen hoor. En ze vonden het heel leuk. Hartstikke leuk. Maar er is ook een kritisch geloerd. Onder andere van Marco de King. Gelukkig jou er is nog een kans. Maar over het algemeen ben het bijzonder enthousiaste reacties. Wij wensen je een heel noffelijk jaloereta. Ja, maar nu gaan we eerst naar de muziek. Ja, en kijk als juster hebben we daar weer een speciaal optreden voor. Maar ik Joert hebben een band, Siem. Moest er even bij komen? Ja, inderdaad. Okay. Het is, Joert zat te zien, duidelijk geen chanticoor. Het is geen chanticoor, Joert. Nee, we gaan een variatie erop bedacht. En ik denk dat we moeten het maar proberen, hè. Dus ja. Hey, want hoe is de band DJ Shit ontstaan? Nou, Kees van der Brug die had dus in begin maart ben aan het trommelen. Om benefiet voor het dorpshuis mee te doen. En nou, dat ligt dus wel leuk. En dat is een goed vol. En dus we doen alle waarom wij dan ik het ken, dat we even aan het spelen kennen. Nou, super. En wat is de naam van de band? Ja, de Sisters, ja, die hebben we net. Hè? Want het is een bij elkaar gezocht zootje. En, ja. Dus ja. Hey Paul, ik had trouwens dan een leuk idee. Waarom laten we de meesten dan net een naam verzinnen? En dat ze dat insturen kennen op uw Twitter, #Diendwarp12. Of op www.frieskepjeln.nl in uw gastenboek. Nou, lijkt het me een heel goed plan. Waar weet komt er deze week nog een mooie naam uitdroegel in? Wat ga je nou voor een spelen? Nog een Bad Case of Loving You van Robert Palmer. Oké. Hey, neem die plak in, dan stel ik je hem voor. Dames en heren, een bij elkaar gerapt soortje met Siem op zang, Gert en Marco op gitaar, Cor op de bas en Kees op de drum. En ze spelen Bad Case of Loving You. Applaus! Well, summer night, I feel like a dead. Well, I gotta find my baby again. Well, I need you to soothe my head, well, to turn my blues. I'm too red. Doctor, give me the news. I got a bad case of loving you. No pills gonna cure
you like it or talk. Well, tell me, mama, where we gonna start? You had me down for 21 to see her, and the smile of you, this is all you do. Well, I shake my fist, I knock on wood. Well, I got it bad, baby, I got it good. Doctor, doctor, give me the news. I got a bad case of loving you. And no pill's gonna cure my ill. I got a bad case of loving you. Hey, dankjewel, dankjewel, dankjewel. Maar Sierra Paul, dit is dan natuurlijk het genre van Heidi en Peter. Want ik zei ze daar al helemaal uit hun dak in. Zullen we eens even vragen? Ja, ik ben sowieso wel benieuwd hoe ze er nog terugbracht hebben. Hallo Peter en Heidi. Hallo. Hallo, jongen. wat vond je ervan? Ja, daar zit weer voor gekomen. U Eenmaal goedenavond. wunderbar. Sim, jongen. Du bist voor immer mijn vriend. Danke, danke, danke. Danke, danke, danke. Und ich sage, du bist ein lecker Ding. Nou. Ja, eerst wat? Ja. Ja, oké. Hey, en hij heeft vannacht een beetje lekker slept. Schlafen, schlafen. Slaven. Mir schlafen. Nur ein bisschen. Oh, Nur ja, ein bisschen. Paul, ik wil het net weten, hè? Ik wil Nee, gewoon ik, alles net weten. Harry, ja. Nee, ik net. Maar je informatie en dus je wil. Hammer. Ja, Danke, jongen. sehr Danke. schön, nette Menschen Ja. hier in Friesischen Palen. Het is zo schön in Friesland. Oh, Dank je. Paul. Oh, hier een guide. Ja, wist dat net? Dat is de heerguide. Die komt ik uit Frieske Pjelm. Ja, dat zit ik toch. Oh, hier een guide. En dat doet toch hoe het heer ha. Wist u dat we hier een inwoner hebben in Frieske Pjelm die het al een keer in Heerwest had? Oh ja, je, wat dat dan? Dat is Freek van der Wal. En die nemen we hier ik op Freek de Prinsenknipper. Oké. Dus, hoe ben je er trouwens achterkwam dat je zo'n mooie prinsjes knippen kennen? Ik doe dat al vanaf mijn vijfde. En dat komt, ik ben de zoon van Hendrik de Prinsenknipper. Uit Orgesmallen gedaan. Mijn heid koert ik. Mijn broer en zussen kennen het net. Uw Ben kent het net. Mijn heidsiebroer en zussen kon het net. Maar dit vroeger heel iets begon. Puur het jaren dat ze hun eigen boter goed knippen. En dat is begon met een histerkopje. Op lijst knipte daar een lichaam via wat poorten en stutten. En dan weer dat een heel hinder. En op lange lijst waren alle boerderijdieren knipt. Oorzaken die ben vanzelf ik net, want die wenden midden in de polder. En volle letter, is dat pas die sierknipkunst voorgaan. Het hier eerst ik helemaal geen namen. Maar later hier er toch in die omgeving vrij grote bekendheid al mij dat knippen. Ik was de enige van de band die het ik me koer. En al voordat ik naar de legere school knipte ik hartjes met dokers erin. Op een legere school mocht ik knippen, dan hier te tekenen en dan mocht ik knippen. Oké. Ja, eigenlijk op een hele bijzondere manier. Puur het jarrenmoed zat het mij een hele prot oor aan bach. Dat is een bijzonder verhaal, Freek. Ja, nu is het mooi te vertellen. En wat is nou het leukste wat je uitknipt hast? Het leukste, het grappigste, ja, op het werk de hele je wel streken uit, hè? En we waren in Ljouwert aan het werk en er waren een straatmaker die hier de hele baan uitrijdt. En die jongen hier me al vaker vragen, hij zei, kerst me net uitknippen. Nou, ik zei, ik had nou wel even aan thee. Dat ik pakte skeer een paar stukjes papier en ik knip die jongens allebei uit. En toen kwam hun baas er naar voren in. Ik zei, nou jij ook, Harry. Nou, en toen ging we staan en ik liet hem ik 10 minuten staan, maar je knipt een ezelskop. Maar de komen uit de bek uit. En we hadden man de hele dag in het bed, jongen. Oh, geweldig, geweldig. Ja. En, maar Freek, wat heb je nou uitknipt? Dat weet ik, maar ik even zien. Och, ja, een guide. Oh, hier, het is Ja. de guide. Een guide. Nou, geweldig. Ja, Hartstikke leuk. niet onder kleren, maar Oh, nou, dat was nou schön. Tjö, dan gaat Heidi naar de guide daar. het wordt een goede melkguide. Zie je wel? Ja, inderdaad. Ja. Och, Heidi had ik aardig hier aan de guide. Ja. Was das schöne Ziege hier. Maar het Heidi- Peter, guck doch. Peter, siehst du? Hol mir lieber ein kaltes Bier. Paul, wenn ich 2 Namen nenne, dann bin ich böse, ja? Ein kaltes Bier, Peter. bitte. Och, Ja. och, nou, het is een Die aardig Grüße, das kannst du selbst machen, ja? Ich bin doch deine alte Freundin. Ach, Weibe. Nicht an meine Fitter sitzen, ja? Hör auf. Aber du bist wohl schön.
ach, een schöne Ziege. Ja, hij is echt heel lief, Heidi. Ja. Ja. Wil je gaan naar je speeltje? Ja, zeker. Vast onderdeel in het programma. Juist er het eerste speeltje die in iedereen afvallen. En we hadden dus nog 4 deelnemers oer. En maar die 4 deelnemers doen we het speeltje toffee happen. Maar Paul, de veert is hier toch verderop? Ja, nee, maar dat doe ik net in de veert. We doen het hier gewoon in het zwembad. Oh ja. Dus dat komt alweer hartstikke goed. Ik zal even snel de bedoeling uitlezen van het speeltje. Het zwembad zit vol met toffees. En de 4 overbleven deelnemers die proberen in 1 minuut tijd zo volle mogelijk toffees uit dat zwembad te halen. Dat doen ze net met de handen, dat doen ze net met de voeten, maar dat doen ze met de moelen. En als uw scheidsrechter Arwin daar klaar voor is, dan maakt hij het schaatsvondje aan. Arwin? En we zijn onderweg. In die eerste holtjes gaan onder wetter. En het gaat erom wij. Het wetter in het oerzwembad heen. Holtje met een shirty kopjes. Hey. Allie het wel trouwens het prachtig. Maar wat is het hier een spektakel. Maar ja, dan brengt die juist de meeste kniepers op de holle hier. Had hij nou nog weinig toffees liggen. Dan hebben we die jongen van Jongsman. Hier drink ik alweer Inge. Die hapt erin om. Hey, wat is het eigenlijk zo? Gerrit van Smeden hier. Dat wordt nog net echt leuk. Ik zie hier nog weinig toffees voor op de grond liggen. Lontje had volgens mij al wel wat te pakken hoor. En Gerben Bosma die redde mij. Maar die had al verschillende toffees hier liggen. Ik weet niet hoe het maar de tiert zit. Hoe lang hebben we nog? Laten we gewoon erover jaren te gaan. We vertellen mij zijn allen. Oh, het is allemachtig wat een chaos. Oh, maar die brengt die leidt er nog bijna zelf in. Dat is de bedoeling net. Jongens, verzoek net. Kom ik weer op tiert boven wetter. Want we gaan net zo heel lang 10, hier. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, en 1, stop. Och, wat een spektakel, en wat een wetter. Zit er in zo'n lieve rotterig badje. Ik ga er weer het jennen van. We krijgen de uitslag van dit speeltje. Krijgen we naar onze vervolgserie, naar onze dwarpskrimi Rabarber. Politie! Is net best, Bambi is zo. Shot ze eruit, Tine. Heb je ook een foto van haar? Nee, ik hier ze nog maar krijg. Nou, dan moet je maar even mij, dan maak maar even een compositiefoto, maatje. Kom maar even mij. Een competitiefoto? Ik lees het haast wel even uit. Kan je ook even een competitiefoto, meidje? Een competitiefoto? Nee, een compositiefoto. Nou, ik zal het bezieken. Maar hier, heel mooi heen. Dus blond hier, blauwe ogen, een krees, Frieske pjelsterkopje. Nou, dat het ziekje nou zijn nul in Heerberg. Heerberg? Oh, geen nacht, ik ben zo minder strijd in hem zitten, hè. Oh, geen. Ik heb me wel bekomen. Hey, lekker. Ik schrik ervan. Oh ja, we de nudel hebben. Maar nu bij me nog. Is het slagers, Joost? Nou, je moet er maar even zien.
Oh, wat gebeuren hier rare dingen. Ik vind het zo spannend, Paul. Het is mij benaaien, zo die Sjors wel een beetje knap die competitiefoto schilderen kennen, denk je? Oh, daar zit ik net doorheen. Hij hier om en ik al de hele week aan het schilderen. Zie daar maar, daar zit er. Oh ja, dat is ik zo. Sjors is de hele week bij u en die schildert dus decor. En dat gaat hem goed aan. Inmiddels had uw deskundige jurylid Arwin van der Wier hier is weer bij de tafel voegt. En brengt u het verlossende woord. Doe was de uitslag van het speeltje. En hoor eens maar net langer in spanning. Want waar had de minste tofhees uit het wettervisken? Oh, dat hier Gerrit van Smeden, hier de mensen die hier fjouwen. Nou Gerrit, fjouwen maar. Ja, ik hier kiewen gaan maten, denk ik maar. Ik hier er een flesje bier in kwakken maten zeker erbij. Ja, daar hik me op kouwen. Dan is het zwembad nou tussen de tostenhoorn toch? Ja, wel lekker koud. Nou jongen, toch lokwenske dat het afvallen best, want dan was ik net weten wat wij was morgen waren maten hier. Zilbertje. Nou, bedankt. Ja, en we herinneren alweer naar het einde van de uitzending. Net die 20 minuten die vleeren om. Via het net om een berichtje te plaatsen op www.frieskepjalen.nl. Dat ken ik op Twitter, broek, #diendwarptolve. En dan gaan we afsluiten, Neel. Ja, we gaan afsluiten. Ik denk nou dat Peter en Heidi trouwens, die ken ik wel een beetje van het zwembad gebroek, meidje. Ja, ze zijn er nou toch, hè? Dus ja. Kan u zwemmen, ja? Ja. Zwemmen. Ja, bijvoorbeeld. Om zwemmen kennen we wel de meeste. Hey, we sluiten aan weer aan met dezelfde band als ik de uitzending mee begonnen binnen. En wat misschien wel aardig is om te zeggen, sneun na de laatste uitzending, dan hebben we hier een groot feest met een gigantische grote barbecue. En daar zit deze fantastische band, die hopelijk in die tijd een naam had, een geweldig optreden verzorgen. Ja, en morgen hebben we natuurlijk de derde dag van onze dwarpscrimi Rabarber. En ik ben zo benieuwd wat er onder dat doek, wat Sjors schilderen had, wat er onder wij komt. Ja, en dat is net het enige, want we hebben nog volle meer. Zo hebben we morgen onze jongste zangeres Anouk. We hadden de metalband Blazen. We hebben Siberen Minkema, die zeer bekend is in de historie. Ja, daar hak ik zo nog aan. Ja. Ja. En na morgen is er daar boeten waarschijnlijk zeer bekend. Uiteraard doen we weer een hilarisch speeltje. Ja, en ik wil nog wel even zeggen dat alle mensen hartstikke bedankt op mijn huis en op frieskepjellen.nl en op Twitter. Hartstikke mooi. En zelfs op het Status Quo Messagebord had het al over u. En dat is een Engelse site, dus dat is helemaal geweldig. En nou ja, daar wil ik het bij litten. Ja, zeker. En dan kondig ik de band aan. En die gaan een noemenspeling van de Rolling Stones. Iets met blommen. En wat zij beginnen te spelen. Berenblom. Hey, morgen Ollie en Westje. Morgen Westje, hè? I know you think you're the queen of the underground.